We zijn hier in oktober begonnen en de bedoeling is dat we zo lang mogelijk doorgaan om te zorgen dat Aruba wordt verschoond van al deze namaakartikelen waarvoor de mensen veel te veel betalen. Ze zijn niet echt, zijn ook veel te duur voor namaakartikelen. En elke keer als wij er zijn, en dat doen we om de paar weken, en dus we zijn ook weer heel snel terug, doen we allerlei beslagnames bij dit soort winkels. Ze praten allemaal met elkaar, dus ze weten dat we er zijn. Gelukkig hebben we medewerking van politie en het OM. Maar we zullen niet stoppen totdat het schoon is. Dus we zijn er nog wel even. En we zijn ook weer heel snel terug. Hier, alles wat hier ligt is namaak, dus het is niet zo moeilijk om te zoeken. En we hebben iets van 20 locaties deze keer gedaan. In de stad, bij de cruise terminal. Een paar grote winkels, zelfs een paar Chinese supermarkets. En daar hebben we ook allemaal beslag gelegd. Dus het gaat niet alleen maar om de toeristenarea. Het gaat juist over heel het eiland waar we namaak aantreffen. Of dat nou hier is of in de stad. Ja, waar was ik gebleven? Ja, of het nou hier is of in de stad. Het is de bedoeling dat heel Aruba wordt schoongeveegd van dit soort vreselijke namaakartikelen. Dus daar zijn we nog wel even mee bezig. Zoals ik je net al zei, we hebben ook een aantal supermarkets bezocht die ook namaak verkopen. We hebben nu een lijst van geloof ik 51 winkels van supermarkets alleen al. Dus we zijn nog wel even bezig. We komen ook heel snel terug. En we doen dit in samenwerking met het OM en de politie. En zij ondersteunen ons en we zijn dus nog niet klaar. We zijn heel snel weer terug. Ze moeten in ieder geval met die handel ophouden, want het is illegaal. Het mag niet volgens de wet. Je mag geen namaak verkopen. Dus het is de bedoeling ook door die acties dat mensen beseffen dat ze ermee moeten ophouden. Wat zij moeten verkopen zijn toeristenartikelen of souvenirs. Dat is de bedoeling, maar niet dit soort namaakmerken. En de consequentie is dat als we ze pakken, dat ze een schikking moeten treffen met de merkhouder. Anders dan de dagvaarder moeten ze voor de rechter verschijnen. Het is dus zeer kostbaar, want de schikkingen zijn niet laag. Die zijn vrij hoog, als je kijkt naar het soort winkeliers wat er zijn. Dus er zijn een hoop financiële consequenties aan verbonden. Aan materiaal, hoeveel heeft jullie al in beslag genomen? Nou, ik kan hier in principe niet inschatten hoeveel het in kuub is of wat dan ook, maar het zijn grote aantallen, forse aantallen. Wat is het woord die je wil laten? Dat ik hoop dat de Arubaanse winkeliers, kleine winkeliers, beseffen dat ze souvenirartikelen moeten verkopen en geen grote merken die niet echt zijn. Ze mogen elk merk verkopen als het maar origineel is. En als ze dat niet doen, lopen ze het risico gepakt te worden, door ons en door de politie en door de OM en door de douane ook. En dan kan het uitlopen op faillissement of problemen met geld, want wij leggen op flink wat zaken beslag.